Het is dinsdag 23 september. Goeiejoen en welkom bij Bient. Miljoen Hans Steenbruggen van Museum Belvedere over een bijzondere tentoonstelling. Hypotheekadviseur Sietse van der Meer vertelt of het verstandig is om maar de lege rente van nou je hypotheek oor te sluiten. En een beter klimaat begint bij waarman Piet Paulusma. Vanavond sta ik bij de sluizen bij Stellendam en het zijn de grootste sluizen van Europa. En ik heb een speciale stormparaplu meegenomen. Nou, die houdt het in elk geval wel, dat we een voordeel. Piet, je wordt dus in New York de klimaattop begonnen met 120 vrouwleiders. Is dat nou een ver van mijn bedshow of moeten we hier in Friesland een zwaar gemaatje? Ik denk dat wij dus in Friesland niks zwaar gemaatje moeten. Het is, we merken elke dag en elk jaar en elk seizoen dat er meer en meer extreem komen. Ik bij u in de provincie. En dat had te krijgen met de opwarming van de aarde. Dus wij moeten dus zwaar gemaatje. Want hoe meer extremen, hoe meer ellende. We praten er dadelijk verder over. In Museum Belvedere op het Jereveen is een bijzondere tentoonstelling openen, maar de titel Grenzeloos. Voor het eerst er keramiek te zien, makken door kunstenaars van Atelier Plateel. En dat is onderdeel van zorginstelling Talent. Hans Steenbruggen, directeur-conservator van het Museum Belvedere. Ja, oors altijd bekende naam, bekende kunstenaars die te exposeren bij Jim. Nou dus kunst makken door mensen mijn behinding. Waarom? Ja, waarom? Ik vind dat je als museum betrokken moet zijn met je directe omgeving. Dat je ook een maatschappelijke verantwoording hebt. En dat je af en toe je tentakels moet uitslaan naar, in dit geval, de gemeente. En wij hebben gemeend om deze prachtige mensen die creatief hele mooie dingen maken, om die een keer een plek te geven in het museum. Ja. En vanmorgen hebben we de opening gehad en ik moet zeggen, dat was ook een feest. Als je ziet hoe gelukkig mensen zijn als ze hun werk tentoongesteld zien. En als je ook merkt tijdens de voorbereiding hoeveel liefde mensen in het creëren stellen, dan denk ik dat dit hele leuke projecten zijn. Juist voor een kunstmuseum. Ja, maar hoe ben je er nou correct bij gaan dan? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, dat gaat eigenlijk al jaren terug. Een van onze oud-voorzitters, Hans Wezenaar, die wees me al een keer op Talent. Die zegt, zou het niet leuk zijn om daar een keer wat mee te doen? Dat ebde toen weg. Om verschillende redenen. Ja, want wat denk je dan in eerste instantie van ja, dat weet ik net. Ja, je hebt de druk, je hebt een programmering, dus dat kwam er toen niet van. En toen kwam iemand van de zorginstelling Talent, Jetske Arends van Atelier Plateel. Die belde mij een keer op en die zei, wil je niet een keer komen kijken wat onze medewerkers maken? Ik zei, ja, natuurlijk, dichtbij, ja. Ik kom. Ja. Dat is dan net even, ze halen je over de grens, over de drempel. En ik ben daar geweest en nogmaals, dan zie je met hoeveel enthousiasme ik kijk naar die bol, want dit is een voorbeeld van wat daar geëxposeerd is. Wat er gemaakt wordt, je wint gezamenlijk indruk, ook. Ja, natuurlijk. Ja. Nou, je zoon kreeg al van de morgen weer de opening, wij winnen erbij. Alle mensen bij het bezoek, die kijken met mij op het werk. Oh, dat doe je mooi. En hoe vies het nou dat die werk in een museum hinget? Fantastisch. Ja. Eerst de thee moeten nemen. Ja. En dan neemt die man over. Ja. En dan gaat hij hem voegen. Oh, dan gaat hij hem voegen? Ja. En dan maakt hij heel mooi. Ja. Deze heb jij gemaakt? Nee, ik heb deze gemaakt. Ja. Die is ook mooi. De tafel. Maar het is heel erg mooi. Fantastisch vind ik het gewoon. Schitterend om het te zien. Ik vind het echt, bijsterbaarlijk. Heel mooi. En is het nou stiekem dan ook een beetje een droom om een grote kunstenaar te worden? Ja. Ja, ik ben vroeger eigenlijk altijd al met tekeningen en dat soort dingen bezig. Altijd creatief. Dus ja, het is wel een beetje stiekem een droom van mij. Nou, een droom die het uitkomt in elk geval voor deze kunstenares. Maar is dit kunst?
Ja, je kunt over discussiëren wat is kunst. Ik denk niet dat we het hier nu over hoeven te hebben. Het gaat erom dat mensen creatief bezig zijn. Ze maken, ze genieten daarvan. Dat wat ze maken, daar zit schoonheid in. Mm-hmm. En daar waar schoonheid in zit, zijn mensen ook mooi. Hè? Zijn mensen op hun mooist. Mm. En dat wil je graag laten zien in het museum. En of je dan direct het etiketje kunst op moet plakken, is voor mij niet zo interessant. Nee, want het gaat er voor mij meer om wat mensen maken. Wat mensen... Ja, dit is zo'n voorbeeld. Je zei dat krijgt al even, maar wat is het? Een bal? Het is wat het is. Het is een bol. Dit wordt daar gemaakt in het atelier Plateel. Dat wordt gekleid. Dat wordt vervolgens aan elkaar geplakt in de oven. Er gaat glazuur overheen. En in eindeloos veel kleurnuances worden deze bollen gemaakt. En het zijn op zich mooie dingen. Ja. Grutske dat het in jouw museum hingt? Ik vind dit hartstikke leuk. En ik ben vooral blij voor die mensen. Hè? Als je op die opening rondloopt en je hebt het net in beeld gehad, hoe blij deze mensen zijn. En, komt het publiek op aan, denk je? Ik denk het wel. Ik denk dat mensen dit heel leuk vinden. Juist in een museum waarvan wordt gezegd dat het highbrow kunst toont. En wij pretenderen juist een laagdrempelig museum te zijn. Nou, hiermee laten we dat ook zien. Dat we dicht bij de bevolking willen staan. En dicht bij mensen die vanuit een oerbron scheppen. En op een hele basale manier creatief bezig zijn. Zo'n orenmusea die ik wel matten? Ik denk er zijn genoeg musea die dat ook doen. Maar ik denk dat wij in Friesland best een voorbeeld stellen. En ik denk dat andere musea ook wel eens naar hun directe omgeving zouden mogen kijken wat daar gebeurt. Scholen, dit soort instellingen. Er gebeurt heel veel op creatief gebied. Hoe lang is het nog te zien in Museum Belvedere? We hebben gezegd, we doen dit voor 2 weken. Maar ik geef nu dan alvast prijs dat we het nog even wat langer laten staan. Toch nog wat langer. Ja, en je hoopt op een succes natuurlijk. Natuurlijk. En vooral voor de mensen. Oké, hoop dat het inderdaad een succes wordt daar in het museum. Ja, hoe is het Mayo Friesk? En dan benammen het schreeuwen daarvan. De AVOC die had hier een speciale app van maken. Dadelijks inbient de test. Maar eerst, de hypotheekrente die stiet historisch leeg, 3%. En dat brengt een soort mensen onder twijfel van moet ik mijn hypotheek nou oorsluiten? Sietse van der Meer, goeioen. Ja, je bent hypotheekadviseur, dus jou weet er van alles van. Krijg je een protte mensen, maar deze vraag bij jou binnen? Ja, we hebben op dit moment een heel soort mensen die het vragen van is het interessant voor mij om mijn hypotheek oor te sluiten? Ja, dan neemt een rente van 3%. Dat is op dit moment een rente voor een 10-jarige renteversperiode. En die is historisch leeg. Die is eigenlijk nog nooit zo leeg geweest. Dus hypotheek is over het algemeen de grootste uitgave in een huishouding. En als je daarop besparen kan, dan willen mensen daar naar zien. Ja, en dan binnen een soort vragen van mensen die al een hypotheek hebben van is het verstandig van mij om hem oor te sluiten? Ja, klopt. Dat wil een soort mensen weten. Ja, klopt. Ja, nou, wij eens even wat punten op een rietje zitten van het oerwaagjen van het oersluiten of dat het wurg is, ja of nee. De eerste is, het huis is meer wurg als de hypotheek. Is het dan het wurg om hem oer te sluiten? Dat is een van de voorwaarden om een hypotheek oer te kunnen sluiten. Want op het moment dat de hypotheek hoger is dan de waarde van een woning, dan kun je eigenlijk net een kant uit. En dan zullen we eigenlijk zo'n oorgesprek met de klant voeren moeten. Net in de zin dat het heel veel goedkoper wordt, maar dan zullen we echt zien hoe je dat probleem eventueel oplossen kunnen. Ja, maar dit is wel een moment is maar om naar de hypotheekadviseur te stappen. Absoluut, ja. Nog een reden waarom je het dwam moet? Dat kennen we op het moment dat het rentecontract haast aan is. Dan ga je natuurlijk nog maar een kwarte periode te gaan. De rente is binnen al leeg en het kan interessant zijn om dan te zien van is er op dit moment al onleiding om een nieuw rentecontract aan te sluiten. Ja, dat zijn 2 redenen om het vol te dwan. Er binnen zelfs ik altijd redenen om het net te dwan. Neem maar eens in. Dat hangt van de hypotheekvorm die de meesten hebben. Bij een spaarhypotheek is het net altijd zo dat een legere rente direct een legere maandlast met zich meebrengt. Nee, dat is een risico wat je dan neemt. Wat kan nog meer een risico wezen? Als je nog heel lang een rentecontract op dit moment hebt, dan kan er een enorme boete omver zitten dat je zo'n contract hier breken wil. En
ja, dan leent het vaak net de moeite om dat contract aan hier te breken. Nee. Dat binnen de redenen? Nou, dat binnen de belangrijkste. Ik denk dat de biaatskip is dat mensen als ze op dit moment aan het einde van hun contract zitten of weten willen of oersluit uitkennen, dat ze in contact treden met hun adviseur, omdat het per situatie heel erg afhankelijk is. En heel specifiek. Maar is het dan niet zo, als het aan het einde van het rentecontract bent, dat is dan boetevrij alles kist? Nou, als je nou maar een paar maanden geen had, stel in december rent het rentecontract af, dan krijg je vaak al een paar maanden van tevoren een voorstel van de yieldverstrekker, waarop had je dan een keuzemaatje kennen. Maar ja, we hier een voorbeeldje van als nog 10 jaar een rentecontract hast, maar stel 4% en de rente is nou 3%, nou, dan komen er boetes voor van tussen de 15.000 en 24.000 euro. Ja, want hoe zit dat maar die boete? Waarom moet je aan zo'n boete betalen? Nou, jij sluit een contract af en had je het dat is contractbreuk, eens. Eigenlijk pleeg je contractbreuk en de bank die rent dus yield mis en dat willen zij eigenlijk op voorhand uitbetalen. Ja, en hoe wordt dat dan berekenen? Want hoe boetevrij en dat soort zaken, hoe wordt zo'n boete berekenen? Nou, de boete wordt berekend over het restant hypotheekbedrag. Meestal mag er een stuk boetevrij op aflost worden, 10% en bij sommige banken wel 20%. En dan wordt er zien naar de rente die de klant betaalt en de rente die het op dit moment in de markt bij diezelfde bank te verkrijgen is. En als er verschil in staat, dan ontstaat er boete. En hoe heeg je zo'n boete oprennen? Ja, dat hangt voornamelijk af van hoe hoog is de hypotheek en hoe lang rent jouw rentecontract nog. Ja. Dat kan dus aardig in de papieren rennen. Dat kan ik aardig in de papieren rennen, ja. 20.000, 24.000 euro? Ja, nogmaals, het hangt echt af van de hichte van de hypotheek en de persoonlijke situatie. Het is net te zeggen dat bij iedere hypotheek de boete lieke heeg is. Het hangt af van de persoonlijke situatie. En ik denk dat mensen die dat weten willen, gewoon met hun adviseur in contact treden moeten. Wanneer kun je nou echt wel heel goed gebruik maken van die lege rente? Pieter has een nijhoes kocht. Heeft je ervan profiteren in? Ja, van de lege rente? Ja, ik denk wel dat ik profiteerde van, als je dat vergelijk met het vorige huis, heb ik wel een lege rente gekregen. Ja, maar het precies. Maar dat is dus wel een ideale situatie. Voor mensen die nou een oorhoerskeepje willen, of die voor het eerst een hoerskeepje, is juist de rentestand natuurlijk hartstikke interessant. Want die zit net aan oude contracten vast. Dus soms kunnen mensen er hun hoers verkeerpje in plaats van het contract die je bereiken. Want bij de verkeer had ik geen boete. Nee, dus dan kun je misschien beter daarvoor kiezen. Nou ja, dan moet je natuurlijk wel gewend zijn om te verhuizen. Hè, maar dat zou soms wel van mensen interessant wijzen kunnen. Ja. En starters op de wenningmerk? Nou, starters die profiteren natuurlijk optimaal van de lege rentestand op dit moment. En er komen steeds meer naaietaatreders op een merken. En daardoor neemt de concurrentie daar en dalen de rentestanden eigenlijk. Ja. Ja, hij is nou historisch leeg. Kan hij nog leger? Ja, het kan altijd nog een beetje leger, maar je moet er wel afvragen van dat als je naar de historische jongens zitten we nou echt op een dieptepunt. En is het een mooi moment om de rente vast te zetten. Ja, is het een gekke huis bij hem dan ik op het stuit? We gaan een soort onvraag naar vooral lange rentes op dit moment. Ja. En die willen dus ik wil volle meer afsletten. Ja, klopt. Ja. Nou. Dat mensen dus meer informatie hebben willen dan met z'n nog hun eigen hypotheek verstrekken. Ja, of naar de hypotheker. Daar weet. Dadelijk Piet Paulusma en Sien Viesje op de klimaattop. Nooit de test van Hinne Ipma van Tjom. Want hij probeerde tussen weken alle dagen een app voor de tablet of telefoon. En Joet had er een app voor het Geef Frieskroon van de AVOEK op de testbank. We zijn weer in Tjom, bij Hinne Ipma. Hey, goeiedag. Ik zoek krijg even een slaapplantje. Ja, voor de Canaries. Had Hinne eens wel even tijd om weer een app te testen voor u? Ja, nou, het was zo. Ik heb smoor er ook natuurlijk, maar ik ga gelukkig net meer naar de baas. Ja, het kan wel even. Hier testen we de Frieske app van de AVOEK. Wat wordt het? Een vertaalapp van het Nederlands naar het Friesk of oorsom? Wat wordt het? Maar dan ben ik er nog net, want... maar installeer dus nog. Ja. Hinne is al voor u zo'n slag en installeert de app op zijn tablet. Installeren, nou, ik ben nog in de generatie dat wij geen Fries geleerd hebben scholen. En als u ben, die hebben al Fries geleerd. En die schreeuwen ik altijd als u een kaartje sturen. Ja, terwijl... ze kent ik in Nederlands dan, maar of in het Engels, het maakt daar niks uit, maar zij doet het altijd in het Fries. En dan wil ik in het Fries beantwoorden, maar dan ben ik bepaalde woorden, daar zit ik dan even, maar ik denk, ja, hoe schreeuw ik het nou?
het is je wierd. Het randje, het speelt. En dan denk ik, nou, maak ik het nou maar een Y doen, of met 2 is, of bijvoorbeeld mijn IE. Dan heb ik het boekje, er is nou wat boekje bij. Maar nou hebben we hier dit systeem. Nou tik ik in. Ik denk, nou, mijn eerste opgave is zo wierd, maar WYT wezen. Typ hier het Frieske woord. Nou heb ik weer die en dan druk enter. Nou jouwt hij. Het woord komt nog niet voor in het woord. Als ik ben dan vriend, maar als je een Nederlander hebt die zo dat dan denk ik, dan moet hij wel even zeggen van, jongen, er zijn 3 mogelijkheden bijvoorbeeld. Dat komt je net niet voor. We gaan even van de andere kant. We vertalen zelfs het woord wierd maar even naar het Nederlands, nat. Misschien komen we er dan achter. En dan zit ik hier nat. En nu staat er, nat. Nou pakt er deze al. Deze is beter. Ja. Want hij houdt hem keurig, hij houdt er wierd, IET. Eigenlijk moet het andersom dan ik zei. En wat voor cijfer jouwt Iepma en wat wordt het, de app van de AFOEK? Nou, luister. Dan zeg ik jou hem eerst een 8 min. Omdat er nou van mij nee is, moet ik eerst nog even te volle zikkie. Maar als je die weet, dan werkt het wel. Zeg mooi weer naar Bient, want dan testen we de Friese Voordeel-app. Net te lang douchen, de kraan erin litten bij tosken poetsen en je eigen tas meenemen naar de supermarkt. Het binnen wat voorbeelden van wat je dwaan kunnen om het milieu te sparren. In New York praten van Joort al 120 vrouwleiders over de opwarming van de aarde. En dat giet dus alle jaar aan. Piet Paulusma, goeie jong. Ja, we zijn tot het begin van het programma al. We moeten hier in Friesland dus ik zwaar een handje. Nou ja, als je nou de aronieren wat van extreme bij hand in het waar. En ik zeg ze altijd, als die extreme krijgt in het waar, dan is dat het teken van de opwarming van de aarde. En waarom is dat het teken van de opwarming van de aarde? Want zo'n 1989, ben wij toch stadig gewoon heen gekomen te zitten met de temperatuur. Is het alweer wat vlugger gekomen. En als je nou de top 10 van de warmste jaren van 1900, dus die alweer van 1989. Nou, dat zou ik genoeg. Ja, als je dat zou op een rietje jaren, dan denk je inderdaad wel van, er gebeurt wat. Warmer. Alleen nog, het giet al je zo stadig gewoon en het is vaak zo ongrijpbaar. Ja, maar als we alleen nog just naar hoe wij zelf het waren ervaren. Hè? We zitten al een hele tijd te zeggen van, wat hebben we een soort zachte winters. Wat hebben we een soort milde winters. En wanneer komt er nog wel eens een keer een winter dat we op Redens kennen? Dan hebben we wel in 2010 al betolp een paar winters die kouder weer van een halve sterrentocht gebracht. Maar daarna is het een en al warmte. Mm-hmm. En dat merken we zelf. Maar we merken het ook aan de zwieren buien die ik bij u vaak komen. We merken het ook aan de lange droege perioden. We merken het aan de lange wierteperioden. Oerstremingen, problemen met de hege wetter in de jest, of problemen met de oogst, dat zijn al die zaken die we mooi krijgen. Maar ik vind het boeteloon, hè. Als nou juist naar de Arone Simmer, wat Noord-Italië, Alpenloon, Zuid-Duitsland, België, Frankrijk gewoon wetter krijgen helpen van mensen die van de campings afspeeld binnen, hebben wij het nog aardig dien. Ja, het weer een mooie simmer, kunnen we eigenlijk wel zeggen. Het noorden wie het best uit, ja. Ja, nou wordt er in New York praten. Toch 120 vrouwleiders. De crème de la crème die is daar. Ja. Wat hebben wij daar aan? Smiet dat wat op? Dat laten we al laten wat we daar aan hebben. Ja, maar is het belangrijk, zo'n conferentie? Al is het alleen nog maar om het signaal uit te gaan. Van mensen er is wat gaande, dan hebben we wat ontwan. De dingen die we dwang kennen, daar kunnen we misschien invloed op uitoefenen. Dat is onder andere versmarging. En natuurlijk de economische ontwikkelingen in Zuid-Amerika, in Afrika, in Azië spelen mooi een grote rol. Maar ik wat we het zelf doen. Hè? Ja, maar de binnen ik afspraken maken. Het verdrag van Kyoto, wat heel vaak neemt. Ja. Maar net alles komt er vanuit, want mensen houden net aan die afspraken. Nee. Amerika is nog heel iets vervuilen nummer 1. Ja, dat wie er in 2000 ik al. Toen hebben wij een stuk maken over de klimaatconferentie, een stuk maken voor de jeugdklimaatconferentie. En toen wie Amerika per hoofd van de bevolking de grootste versmarger. Maar
als je daarin zit en zou je zeggen, uw economisch belang is ik tegen. Wij gaan net maar snel om naar hinderen lijn. Nee, maar dat is toch een probleem. Dan praten we maar snel nu, maar we moeten misschien iets beginnen. Ik weet niet, wat doe je erom bijvoorbeeld om een beter milieu begint bij jezelf, maar even erbij te pakken? Zoveel mogelijk fietsen. Zoveel mogelijk fietsen. Ja, afvalskieren. Afvalskieren. Wat is dat, Piet? Ik maak je 100.000 kilometer. Ja, ik zou zeggen, er is een dikke auto onder de kont. Nou ja, dikke auto. Maar het is... Nee, maar ik denk, ik was bij mezelf van nou... als het dan nu klimaat is, al rond de sneeuw weer in Haasik, een demonstratie, de koek helaas net in, maar... Wie een raad weet, wie een van die marsen. Ja, en dan denk ik, ja, je hebt helemaal gelijk. En dan word ik wel wat zeggen, want je kan gewoon onjan dat het warmer wordt en dat warmer worden van deze ierde zwierigheden brengt. Maar ik maak een soort kilometers, dus dat heeft maar mijn werk te maken. Dat vergoedelijk net een zaak, maar ik denk dat de industrie en de mensen die de auto's maar maken, dat die ik nog zuinigere auto's maken en dan wat meer aandacht om te zie je trouwens beelden van een van die protestmarsen? Ja, die waren er al hier. Ja, zuinigere auto's maken, dan kunnen wij die keepje. Maar binnen nog lietse dingetjes die staat bijvoorbeeld thuis dost? Ik doe thuis. Ik ledverlichting. Zo volle mogelijk ledverlichting. En dan voor de rest isoleren. En dat betekent dus dat de energiebesparing is. En als dat per jaar wat besparen is, dan scheelt dat altijd. En dat kun je zelf dan. Ja. En je kunt zelf inderdaad meer fietsen als in een auto stappen. Je kunt wel wat meer in als in een auto stappen. Prima. Zonnepaneel? Ja. Zonnepaneel. Heeft die? Nee, die heb ik net bij mezelf op het dak. Nee, de zin schiet net genoeg in huis. Ja, zin schiet een heel soort in huis. Maar ik denk dat ik ben hier nog aan kijken. Dan ook de zonnepanelen hebben al... Dan zie ik eerst nog wel even een schimmat of dat past bij het pand. Ja, nou wil ik een soort praten over windmolens. Dat is dan de toekomst. Dat zou beter wezen, verzels ik. Maar ja, de mensen zeggen, not in my backyard, net in mijn achtertuin. Nee, maar als ik juist hoeveel aanvragen ik krijg om bij windmolenprojecten van mensen aan hoe het zit met de windrichting, hoe het zit met de windsnelheid, hoeveel leest als men ervan herkent. En dit wil eerlijk wezen, als het helemaal bomvol zit met windmolens, dan worden wij ik net vrolijk van. Dus je zult dat. Nee, maar er zal toch wat gebeuren, Matten, wanneer we dit zingen. Ja, je zult gedoseerd matten en windmolens erbij. Maar die had ik bij App en Vloed om te zien hoe wij energie uit wetter hebben op. Maar hebben we die tijd nog? Hoeveel tijd hebben we nog om het tijd te keren, om het zo maar te zeggen? Nou, we hebben nog wel even. Het is nog geen 12. Maar is dat ik net een beetje het probleem dat mensen denken, zo nee, maar we hebben uiteindelijk hebben het langer meer. Want we moeten nou, hoe de hele wereld komen, al die extremen van. We krijgen oren miggen, we krijgen oren vegetatie, we krijgen de oren planten die groeien, omdat het heel iets milder wordt. Maar orenlanden hebben volle meer droogte en dat soort zaken. Ja. Dus om eten te blijven, zullen wij de mooiste handen wat doen. Maar ik wil één ding wel zeggen, alle berekeningen moeten nog uitkomen. Want de afgelopen 15 jaar is de temperatuur minder verhegen als berekenen weer. Maar toch binnen effecten volle sterker. Ja. Hoe volgen ze het thuis van de klimaatconferentie? Ja, en we hebben eerst nog een conferentie gehad bij het KNMI over het klimaat. En die heeft een klimaatrapport uitgebracht. Maar het zijn aannames. En we moeten er ook nog rekening mee houden dat de zinnen ik nog altijd niet vloed had. De hast het in de gaten voor u. Piet Paulusma, dank u wel. Ja, en dit wie bient. Morgen hebben we het onder oren over het nieuwe spiekerbroekenmerk Amsterdam. Een hoffelijke jong. Graag ontmoeten. Nou, dit is een leuke app om te zien wat kunnen we draaien doen, wat is het te redden, waar kunnen we een hapje eten.